Die betrouw ik niet, zegt ze. Ze weet verstopt ze daar. Godverdorie, ja, dat zal je moeten oppassen. Oh, dat kan je niet kwaad. Nee. Oh, Mona, dat is een beetje. Ja, misschien deed het veel. Een beetje. Dan moet er veel. Monaco. Oei. Ja, oh, zo piepen. Zo piepen wiekens doen. Oei, oei, godverdorie, straks nog een paar poten. Oh, ik kan de kijk. Ik zie die ook graag. Oh, ja. Ja, die gaan bij een kindje. Ja. Dat is je adoptiekindje. Je ziet dat dat nog kleiner zijn. Allee, ik ben weg. Kijk.